campagne, maar... Gaat op punten. Hoofd zijn punten, benen zijn punten. Net als met degen. Hetzelfde. De scherpe. Schermen. Esther's helmet is a little bit too big for her. Binnen de vrede, hè? In de vrede? Hij is nou geweest, zijn we naar Duits? Nee, Duits. Astrid. Friesland. Dat is Friesland.